onderscheiding in orde van de Weldse Marchioes, die gaat naar Thijs Engelen, oftewel Prins Thijs de Nurste. In 1978 was hij het gelijk met mee begonnen bij de Marchioes. Dan onze dansmarietje, dat ik in den tijd nog heb mogen helpen aftreden, de Prins Nul de Nurste uit 77. Niet missen als er een geintje uit te halen is, als er wat te beleven valt, is natuurlijk Albert Thiessen, Prins Albert de Nurste, 1967. En ook niet te missen in dit stel, natuurlijk een prins die nog niet zo lang geleden prins was en die nou wel eens mij denkt, ha, ik hoor dat ik er weer eens stond, zei let's op een van de repetitie. Prins Schraag de Nurste, prins 1983. Dan zie je er nog staan, heel fanatiek kijkend, maar dat is misschien wat. Als er kwats te maken valt, dan is hij erbij. Huub Linders, Prins Huub de Nurste. In 1964 was Huub de Prins. Toen hadden ze nog
Toen hadden ze nog mutsen met anti-slip in. En ook metgedaan hebben, maar die hebben we inmiddels voorzien van een medaille. En dat ze ook al anders actief zien. Toch wil ik ze wel nog even noemen. Prins Hai de Eerste. Hij was prins in 1980. En hier even kijken waar ik nog... Oh ja, en Wilde het straks bezig liedje. Wiel Daniels, daar hadden Prins Wilde tweede was het in 1970.